bij dit spatbordje, daar ontbrak een beugel. Gelukkig zat aan de andere kant nog wel zo'n beugel. Zo eentje. Dus dan kon ik er eentje gaan namaken. Ik had nog een plaatje RVS liggen. Dus die heb ik eventjes gebogen. Alleen er moeten nog even gaatjes in voor de bevestiging. Dus dan gaan we de kolomboor maar weer eens voor gebruiken. Nou, het spatbord wat er nog bij zat, dat was van binnen helemaal verroest. Eerst behandeld met Rostio. En nu even een mat zwarte laag erover. Binnen- en buitenkant. We kijken hier naar de as van een van de twee voorwielen. Ik heb even met wat brake cleaner de kogellagertjes schoongemaakt. Natuurlijk deze schoon en die schoon. En dan is het even nieuw vet erin. En dan kan hij weer in elkaar. Het viel trouwens niet mee om hem uit elkaar te krijgen. Want hier zit een borgmoer op. En het is allebei maat 19. Dus ik heb even van een dik stuk RVS een sleutel 19 gemaakt. Zodat ik een andere sleutel 19 op deze kon zetten. En zo kon ik ze van elkaar loskrijgen. De remschijf was een beetje verroest. Dus ik heb hem er even afgehaald en even gepolijst met waterproof schuurpapier P600. En natuurlijk eventjes de hele binnenwerk met brake cleaner afgenomen. Oh, nou vergeet ik de Loctite, want dat hoort er wel in. Je wil niet dat je remschijf loskomt. Zo. De vorige eigenaar die heeft de verlichtingskabel afgeknipt. En er zitten ook geen lampjes meer op. Maar ik moet even weten hoeveel volt hieruit komt. Dus ik heb even tijdelijk het display aangesloten. En dan gaan we eens even meten of er nu spanning op staat, zonder dat het licht aan is. Nu zit er geen voltage op. En als ik nu hierop druk. Eens kijken wat er nu gezegd wordt. 6,2 volt. Oké. Nou, daar kunnen dus simpele lampjes op. Koplampje zit erop.
hieronder ook. Wat ik heb gedaan. Kijk, deze koplamp hangt eigenlijk ondersteboven. En dat zou betekenen dat het spatwater van het voorwiel op de aansluiting terechtkomt. Dus ik heb eventjes met hot glue even geprobeerd een waterdichte verbinding te maken. En hier zitten 4 aansluitingen op. Eentje toevoer en eentje doorvoer. Dus dat was wel handig, want daar kon ik zo een kabeltje overdwars brengen naar de andere koplamp. Er zaten wat beschadigingen hier op deze balk. Ja, en als je dan toch bezig bent, gelijk maar even netjes maken. Dus ik heb hem even geschuurd, geplamuurd, zwart gespoten en 2 lagen lak eroverheen. En nou is die weer mooi strak. Ik heb van die nieuwe schuimrubber hoesjes gehaald. En die moeten hier omheen. Maar ik heb geen zin om die kabel er helemaal uit te halen. Wat ik heb gedaan, ik heb hem iets aangetrokken. En dan probeer ik hem er zo omheen te krijgen. Nou, ik heb er een klein beetje olie op gedaan. Op de buis. En dat gaat beter. Het gaat nog steeds zwaar, maar het gaat tenminste. Ik ben bezig met het aansluiten van de remkabels. En dan moet dit nog vast. Deze. Oh nee, die moet zo. Er doorheen. Dan moet er een vierkant moertje achter. Even op spanning zetten en dan vastmaken. Zo. De remmen en alle andere bekabeling, dat is nu allemaal aangesloten. Dus het wordt nu tijd om de bak erop te zetten. Ik heb de nieuwe grip eventjes beschermd met een plastic zakje, want ja, altijd vieze handen. Hè. Dus we gaan nu de bakdelen monteren. Nou, de bak zit in elkaar. Het is mooi stevig geworden. Alles past goed. Nu is het nog even de spatborden. Die gaan we er nu op zetten. Het spatbordje zit erop. Even een tip.
om bij de moertjes en de boutjes te kunnen, is het handig om eventjes de band leeg te laten lopen, want dan kun je er precies bij. In het begin zat ik te klooien, kon er maar niet bij, maar dit is gewoon de oplossing. Bandje leeg en bandje weer oppompen. Ik kom net terug van een proefrit en de bak zit er stevig op. Ik merk alleen dat er iets met de schuifrem aanloopt, dus daar moet ik even naar kijken. Maar wat vervelender is dat versnelling 5, 6 en 7, die trappen door. En ja, ik heb hem in de 4e versnelling staan nu. En zoals je ziet, de 2 gele lijntjes staan precies tegenover elkaar. Dus de versnelling is goed afgesteld. Maar zodra ik echt kracht zet, ja, dat doet eigenlijk de motor natuurlijk, dan trapt die door. Dus ja, een oorzaak kan zijn deze gear sensor. Dat is toch een onderbreking in de buitenkabel, waardoor er misschien iets speling op zit. Hoewel alles, ja, 1, 2, 3, 4 schakelen wel heel strak. Dus ja, ik weet niet zeker of dat het is. Het kan ook zijn dat gewoon die achternaaf ja, van binnen versleten is. Zo'n bakfiets en deze motor van Bafang, ja, die geven zo'n naaf toch best op zijn donder. Dus dat zou het kunnen zijn. Maar ik ga eerst kijken of het helpt als ik er een nieuwe ketting omleg en een nieuw tandwiel. Ik heb even een nieuw tandwiel besteld. De achterste, ik weet niet of het goed te zien is, maar ja, daar zijn de tanden al wat puntig aan het worden en er zitten bramen op de tanden. En ja, een goede ketting met een goed tandwiel, dat kan soms ook problemen verhelpen. Let er trouwens op bij het bestellen van die tandwielen dat je een 1/8 bestelt. Tenminste, op deze zat een 1/8. Dat wil zeggen dat is een dik tandwiel. Daar hoort dus ook een dikke ketting, een brede ketting bij. En ik heb er dus een ketting bij besteld. En dat is deze. De Z1 EHX Wide staat erbij. Dus die ketting gaan we er nu even omleggen met het nieuwe tandwiel. En dan maar weer een proefritje maken. De nieuwe ketting en het nieuwe tandwiel zitten erop. Ik ga hem nu even testen onder belasting. Wat ik heb gedaan, dus ik heb even de rem ingeknepen met een tie wrap. En nu gaan we eens eventjes onder kracht aan de trapper draaien. En dan eens kijken of die zich een beetje normaal gedraagt met de nieuwe ketting. Dit is de 2e versnelling. Dat gaat prima. 3e versnelling. Gaat ook goed. 4e versnelling. Niks aan de hand. 5e versnelling. Nou, je hoort het al. Dat klinkt niet goed. De 7e. Oh, daar gaat hij weer. Nee, is ook niet goed. Jammer. Dan. Ja, dan moeten we toch overgaan. Waarschijnlijk. Ook weer een nieuw onderdeel. Ik had er al een beetje rekening mee gehouden. Een Inter 7 gekocht. Om precies te zijn, het is de SG C3001 7R. En dat is ook precies wat
op deze staat. Dan gaan we de achteras, of het binnenwerk, gaan we hier uithalen. Eerst even deze eraf. De grijze, die zit dus aan de remkant. Gelagerde afstandbus. Deze kant. Oeps. Nou is het handigste om deze in de bankschroef vast te klemmen. En dan maak je dit los. En dan kun je het wiel er zo afpakken. 14. Oké, dat is een platte 14. 14. Oké, dus allebei zijn ze 14. Mooi. Zo. De platte kant, die wijst naar boven. Ah. En inderdaad, daar is die al. Ik ben net terug van een proefritje en het schakelen is helemaal in orde, ook onder flinke belasting. Het enige wat nu nog moet gebeuren is de afwerkrand. Een beschermrand op de bovenkant van de bak. Dus die gaan we er nu eens even op zetten.